deze nieuwe video. Vandaag gaan wij naar Tilde Towers toe. Oh, ik heb hier zo verdomd veel zin in. Zoals je kunt zien, Tilde Towers is eindelijk terug in de game. En dit gaat echt raar worden. Dit gaat enorm raar worden. Dit is mijn eerste game van de dag. Ik heb enorm koude handen. Ik ben heel erg benieuwd hoe dit precies gaat werken en of het überhaupt gaat lukken. We will see. Ik wou eigenlijk bij de elletjes landen, maar... Ik dacht even dat het anders eruit zag. Waar niet uit. In ieder geval, de elletjes, dat is waar ik ga landen. In de hoop dat het allemaal goed komt. Oh, maat. Ouwe, het gaat... Ik ga sowieso meteen dood. Wait. Is er iemand boven mij? Oh, maat. Oh, I love it. I love it. Het is ook echt zo enorm druk. Het duurde zo lang voordat ik in de server kwam. Het was niet normaal. Daar zit één iemand, though. Let's go. Eerste kill. Eerste kill in Tilde Towers. Oh, nice, jongens. Nice. Goed begin is het halve werk, toch? Ik hoor hier allemaal shots boven ook en zo. SMG'tje erbij. Tweede kill. Lekker. Geen chestie zeker? Nee. Oké. Okay. Er was altijd zo'n chest die eigenlijk er vrijwel nooit spande. Nog deze. Ik moet me denk ik vooral eerst gaan concentreren. Voordat ik allemaal dingen ga vertellen. Zie je, dit vind ik dus zo nasty. Dat zijn mensen die zeg maar er bovenop gaan campen. Hier, hoppa jongen! Hoppa! Stoppen jongen! Stop playing with me, man! Oké, we hebben even shields nodig, though. We hebben echt even shields nodig. En die heeft vrijwel niemand hier. Dat is het hele probleem. Save me, I'm lost. Het voelt zo gek om zeg maar dit te zien, ouwe. Het voelt zo gek. Alsof ik in een of andere creative map aan het spelen ben. Maar dat is het niet. Het is gewoon oprecht tilted. Waar je gewoon legit zometeen... Waar ik zoveel mogelijk ga landen. 100%. I love it. Nu al gewoon. Die even innemen. Hij had nog een groene. Kom maar door. Ik wil even wat meer shields hebben voordat ik allemaal mensen ga pushen. Dat is wel echt even belangrijk. Oh, dit is nice. Kijk, doen we gewoon even zo. Oh, wait. Dat monster zit natuurlijk ook nu in de game, of niet? Volgens mij zit dat monster in de game. Dat is van ziek, ouwe. Die even mee pikken. Daar loopt iemand daar. Oké, okay, die heeft wel... Oh, dammit. Krijg ik niet iedereen snipers of zo? Of wat mis ik? Hoor je hem? Go. Oké. Okay. Hij zit beneden. Oké, okay, fair enough. Deze poppen weer. Die guy zit daar. Dammit, hoe gaan we dit doen? Ik wil ze alle twee killen. We moeten het slim spelen. Ik kan maar één keer bouwen nog. En ik wil niet weggaan. Thanks. Oh mijn god. Dat was ook echt zo'n smerige kill, ouwe. Maar dat doet er niet toe. Ik moet even weg, ouwe. Even reloaden. Ik heb jeuk aan mijn neus. Zoals altijd. Iemand zit daar weer boven. Oké. Okay. Er zijn nog best wel wat enemies over nu in de Tilde, hoor. Damn, gewoon nog steeds, hè. Nog steeds gewoon allemaal enemies. Kijk, hoor dat dan, jongen. Kijk dat beest! What? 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 No way. Gast. Dat kan niet gezond zijn. Dat beest heeft veel mekkie gegeten, jongen. Er zijn daar zoveel enemies. Oké, okay, ik wil het even slim aanpakken. Want dit is mijn eerste game. Wat, of course, wat ik net al zei. En ik wil hem natuurlijk wel gewoon proberen te winnen. Of in ieder geval zo ver mogelijk te komen. Daar is er nog iemand.
Ik heb ook niet te veel ammo, dus we moeten het allemaal slim aanpakken. Loop maar lekker rechts. Ik pak de high ground hier. Oké, deze guy is zeker niet slecht. Nee! Oké, voor mijn tweede game heb ik een tactiek, oké? En dat ga ik jullie meteen laten zien. Want zoals de meeste mensen weten... gaan er 60.000 enemies heen, daar tilt het. Wat dat betekent is dat er te weinig shield zijn. Right? Te weinig shield, te weinig wapens. Je land, je gaat dood. Hartstikke leuk en aardig. Maar, stel je voor je denkt, nou Rick, ik wil eigenlijk wel gewoon naar Tilde toe. Maar ik wil wel guns hebben en ik wil gewoon dingen hebben. Wat je dan moet doen, is eigenlijk iets meer geluk hebben dan ik nu. Maar als je hier landt, ligt hier vaak nog een chest. En heb je, in dit geval, full AP. Er ligt hier nog een chest, misschien daar nog een chest. Dan hebben we in ieder geval een wapen. Laten we even hopen dan, want anders dan is mijn hele tactiek weg. Dus please, een wapen. Ja, hier is in ieder geval een gun. Ja, kijk, en een SMG. Kijk, huppa, twee SMG's zelfs. Kijk, wat wil je nog meer? Dankjewel. Zo. Wat je nu gaat doen, is je gaat richting Tilted. Maar zoals de meesten weten, daarvoor heb je een tankstation. En daar kan je dan nu heen gaan. En dat tankstation is heel erg vaak... Ik wil zeggen unlooted, maar dat is op dit moment niet zo. Dankjewel. Ja. Oké, hij hitte me wel volop, maar dat maakt niet uit, want we hebben zometeen weer full AP. En op deze manier kan je dus eigenlijk best wel goed alsnog naar Tilted gaan. Veel kills pakken. En wel gewoon een fatsoenlijke loot hebben. Want dat is meestal het moeilijkste van heel Tilted Towers. En dat is de loot plek. We kunnen daar wat grenadjes gooien zometeen. Even de full AP pakken. Komt-ie, hè? Wacht. Oh! Oh mijn god. Really? Holy shit. Ik schrok me helemaal de pleuris. Waarom stond er opeens een sniper daarnaast? Dat was niet best, hoor. Holy. Als iemand achter mij weer. Kunnen we die guy pushen, denk je? Ik kan 3 keer bouwen. Ah, boeien. Ik zie hem niet. Gaan we niet doen. Moet eigenlijk nu meteen teruggaan weer voor nieuwe minis of zo. Of Big Shield. Eigenlijk is dat echt een hele smerige tactiek. Maar het werkt wel, denk ik. Heel eerlijk. Daar zit nog 1 iemand. Oké, wacht. Wacht. Dit gaat een tactiek worden. Wacht. Niet te veel ammo verspillen trouwens, Rick. Don't do that. Oké, pak nog 1 Big Shield als dat kan. Ja, dat kan. Dan kopen we dan maar 2, boeien. Weet je, als we dan toch bezig zijn, dan kunnen we het goed 2 pakken. En dan kunnen we nu erop afgaan. Ik zag aan de zijkant zag ik nog een enemy lopen. Die misschien een free kill is. Misschien, hè? Oh, damn it, Rick, really? Oh, ik wil daarop af, daarachter. Oh, nog iemand voor mij zelfs, wat de heck? Maakt niet uit. Gewoon net zeggen, maar schoot ik nou echt zo scheef? Holy shit. Dankjewel. Dat zijn in ieder geval wel even de lekkere kills. Even weggaan hier. Thanks. Kijk, dit is zo ideaal, hè. Om gewoon eventjes chill. Even chill. Even weg te gaan. Ideaal nu. Ik heb alleen geen minis nu. Dus dat is wel echt een probleem. Ik wil wel teruggaan, eigenlijk. Is dat gek?
Is hij nou weggegaan ook? Oh. Oh. Oké. Ik dacht, ik ga terug, want die zit er vast nog wel. Ik heb geen mats meer. Oké, mats is belangrijk nu. Gaat daar mij pushen? Nee, die gaat daarop af. Iedereen heeft allemaal HP, ouwe. Damn. Oké. Fair enough. Fair enough. Fair enough. Oké, laten we eerst nu... Hij is low, hij is low, hij is low. Go. Go. Bro, ik dacht even dat ik Salty Springs erachter zat. Wat de heck? Hij zit daar. Bro, ik wou even raak schieten hoor. Want als ik daar mis schoot, jongen, dan was ik dood geweest. Oké, we kunnen hier wel even de ding pakken nog trouwens. Dit zijn allemaal hele smerige kills, maar... Dit is wel de manier waarop je even in het begin voor jullie, zeg maar, even chill kan beginnen. Want aangezien het zo fucking druk is, deze hele week, is dit misschien wel een goede manier om toch kills te pakken, toch in Tilden te landen. En toch nog, ja, het slim aan te pakken. Zonder dat je zonder een kip zonder blinde kop dan gaat spelen. Damn it, ik dacht ik kan nog even iets doen. Nou, thanks in ieder geval hiervoor. Ik had graag naar beneden gewild. Om die vault te openen, maar dat kan dus niet. Want ik zie ook niet echt een kip hier of zo. I guess. Ik ben bang dat we niet een kippetje gaan vinden hier. Vermoed ik. Right? Is hier een kip? Wel een zwijn, maar ja, dat ga ik natuurlijk nooit redden. Want die gaat niet achter je aan. Ja. Dan wordt het hem niet. Oké, jammer. Het valt me op zich wel mee trouwens. Nog 16 anderen over. Op zich valt dat mee. Right? Het is niet extreem of zo. Oh. Thanks. Gaan we nu gewoon... Ja, oké. Okay, ja, oké, okay, oké, okay, oké. Okay. Ik wil toch nog even kijken, oké? Okay? Toch nog even koekeloeren of wij wat killetjes kunnen oppakken. Want ik... Oh, trouwens, de save zone komt al. Dan is het nog beter, dan kunnen we checken. Zijn er enemies die nu uit Tilted lopen en low zijn? Daar loopt één iemand beneden. Daar. Wat we gaan doen is we pakken hier de high ground. Oh nee, damn it, hij launched. Damn it. Oh, dan landt hij precies hier. Go. Jij hebt geluk. Wacht maar. Let's go, baby! Thank you very much, bro. Gaan we wel meteen even reloaden. Erg belangrijk. Je had goede guns. Kijk, ik speel het echt op de smerigste manier possible. Maar boeien. Boeien, Rieren. Meteen weer even mats nodig. Kijk, dit is dus hoe je eigenlijk nu met Tilted Towers een... Nou, ik wil niet zeggen win houdt, want wie weet win ik hem helemaal niet. Maar in ieder geval wel lekker ver komt, laat ik het zo zeggen. Nog splashjes. Oh, ze zijn niet meer one hit. Oh, dat is aangepast, denk ik. Volgens mij is het aangepast. Full HP, thank you. Dus, aangezien we nu even een partijtje rust hebben. Toch? Ja. Ik wou nog even een shout-out doen naar Roselien. Of Roselien. Roselien. Roselien, als ik het goed uitspreek. Dankjewel voor het gebruiken van mijn code in de itemshop. Als jij vandaag ook iets gaat kopen in de itemshop, vergeet even mijn code Paradoes te gebruiken. En als je nou ook dan in de volgende video wil komen, moet je me even doorsturen naar mijn Instagram, @Paradoes. En dan kom je misschien wel in de volgende video. Wat trouwens ook nieuw is in de game op dit moment, is de grenade launcher. Ik weet niet of jullie het al in de video hebben gezien, ja of nee. En deze fruitjes. Nou, zeg rustig maar fruit. Holy shit. Daar krijg je namelijk HP van. En er staat hier precies in beeld wat dat precies doet. Maar... Dat is één van de dingen. Je hebt namelijk ook een giftige pizza. Ja, het is origineel. Gaat niet liegen. Erg origineel. En die giftige pizza geeft natuurlijk damage. Ik weet nog niet uit mijn hoofd hoeveel. Daarvoor zou ik eventjes het hier in beeld zetten. Dan kunnen jullie precies zien hoe en wat. Oké. Er is hier helemaal niemand.
Wat de heck? Oh, hij leeft nog? Yo, wat? Wat? Ga ik dat doen? Ik ga je nooit redden, Rick. Ik ga je nooit redden. Dit ga je nooit redden, trouwens. Of misschien wel. Misschien wel, misschien wel. Hoeveel damage doet hij? 1, dus zometeen 2. Go. Kom op. Come on. Stop. Wacht even dat hij ging schieten, jongen. Wat de heck? Dat is natuurlijk die bot, hè. Dus dat maakt niet uit. Oké, go. Go. Niet mij hitten. AUB. Thanks. Oké, ik wil hier weg. Thanks. Ik wil hier echt even weg. Oh, dan loopt hier nog iemand. Wat de heck? Nee, nee. Thanks. Was dat een bot? Hoe komt een bot zo ver? Wat de heck, gast? Een bot komt zo ver in deze game? Oké. Okay. Die is dan sowieso ergens anders geland dan Tilted of zo. nog een visje. Kom hier, kom hier, kom hier. Visje, kom hier. Hebben we in ieder geval full AP. Kijk, top. Oké, er zitten daar nog enemies achter. Daro. Ik wil nog even de loot pakken hier. Nog 3 anderen over. Waar is die andere guy? Nog 1 iemand anders, hè? Toppie. Oké, go. Had u nog een andere pump trouwens? Ja, een groene. Oké. Okay. Toch weer extra damage, hè, Rick? Toch weer extra damage. Geen idee. Ik kon hakken. Oké. Okay. You always been picking me out. We kunnen ze trouwens stormholden, of niet? Dat kan. Vraag me alleen echt af. Oké, wacht. Hallo. Reload, snel. Oké, fair enough, fair enough. Er gaat wel nog iemand komen hier. Oh, die zit daar al, oké. Die zit daar al. Die zit wel safe. Kijk, nu begint het wel een beetje poep te worden. Want deze safe zone is heel raar. En die andere guy, ze pieken allemaal niet. Dus ja, hoe ga je dat dan doen? Kijk, die guy gaat niet pieken. Die heeft er echt geen trek in. Die denkt ook van ja, hey, dag. Pieken, dat doe je toch niet? Ja, precies. Dus dan wordt het ook een beetje moeilijk. Ja. Hoe gaan we dit dan doen? Kunnen die ene guy pushen? Oh, wat? Hé, joh, daar heb je dat monster weer. Oh, ik ben echt benieuwd wat hij doet. Maar ik durf er niet op af. Stop, hij eet dat beest me op of zo, hè? Als hij me opeet, dan ben ik gewoon dood. Daar heb ik echt geen zin in. Hij zal vast geen shields geven, denk ik. Hij zit daar in een... Oh, ze schieten. Oké. Okay. Wait, als ze schieten, dan wil ik wel pushen. Ja, zit in een build fight. Oké. Okay. Kom op, Rick. Go. Oh my god. Nice. De zijkant. Ga schieten dan. Damn boy, je bent 1 AP, hè. Damn it. Hij is 1 AP. Ja, dat bedoel ik. Ah, bro, zo smerig. Je killsteelt mij zo hard hier. Wat? Dat kan niet! Met gast. Reload.
Hij ontploft gewoon meteen, hè. Besef die even. Wat? Dat kan nooit! Bro! Bro, dat kan nooit. Dat kan nooit. Dat kan nooit. Bro, deze guy leest mijn taunt hard. What the heck? Deze guy gaat winnen. Deze guy is beter dan mij. Damn it, gozer. Ik moet weg. Ik wil heel graag die medkit pakken. Kan dat nog? Toppie. Hij gaat ook weg. Kom hier, met die medkit. I don't care. Kom hier. Oh, bro. Nee. Hier heb ik geen trek in. Oké, top. Kan ik dat ding nog pakken? Dat kan weer niet. Bro, ik wil... die medkit hebben. Die medkit. Juist. Let's go. Pop hem. Oh, ik zou graag willen schieten nu. Dan was je dood geweest waarschijnlijk. Maar maakt niet uit. Maakt niet uit. We poppen die medkit gewoon even nu. Waarom moet ik dit ook op deze manier spelen? Dit wil ik helemaal niet, maar ja. We kinda have to, man. Oh, die guy met zijn grenade... Like, grenade launcher is trouwens echt ziek overpowered geworden. Want hij ontploft nu, zeg maar, op impact. Dat is echt ziek goed geworden. Nee, niet weer. Ik heb maar 2 minis nog, hè. Die guy is goed. Ik haat het. Nou, dat kan niet. Hoe ga je dit naar beneden schieten? Want als je beneden staat... dan schiet hij dat. Precies dat dus. Dat is gewoon helemaal poep. Damn it, ouwe. Hoe ga ik dit doen? Die guy met zijn grenade launcher, jongen. Je kan niet zoveel grenade launchers hebben, toch? Oké, ik hit hem 2 keer gelukkig. Moet wel weer een mini poppen. Die guy heeft zieke high ground, man. Ik wil high ground hebben. Maar ja, hoe ga je dat doen? Ik weet het niet. Zit hij niet hier? Nee, hè? Nee, oké. Okay. Waar zit die andere guy dan? Eén guy zit daar. En die andere guy dan? Ik weet het niet. Zit hij helemaal omhoog of niet? Want anders ga ik er omhoog. Oké, okay, thanks for the high ground. Ik vraag me echt af waar die andere guy zit. Die zit er zeker onder of zo, of niet? Denk het wel. Maar die andere guy's aim is wel goed. Dus daar moeten we echt voor oppassen. Ik wil eigenlijk eentje omlaag gaan. Is dat heel gek? Nee. Nou, had ik dus niet moeten doen. Om vervolgens dit te krijgen dus. I see. Nice. Ik ben echt te antwoord gelezen. Hij valt helemaal naar beneden toe, oké. Okay. Die guy zit hier nog steeds beneden. Met
hout moet je niet gaan bouwen, Rick. Dit is nu echt puur dit. Die guy zit daar. Hoe ga ik dit doen? Lekker. Nice. Zit die guy nog steeds daar? Ja, hij zit daar. Thanks. Laatste guy. Waar zit hij? Daar. Ja, deze guy gaat winnen, man. Hij kan me zo naar beneden schieten. Damn it. Oh. Huh. Nee! 3 HP! Oh, maat. Ik dacht, hij zit daar nog. GG, ouwe. GG. Damn it, ouwe. Helaas hebben we hem niet kunnen winnen. Echt net aan met 3 HP. Maar dankjewel voor het kijken naar deze video. Laat even een blauw duimpje achter. Vergeet niet te abonneren op mijn kanaal. En hopelijk zie ik je morgen weer bij een nieuwe video om 4:30 op mijn kanaal. Ciao.